Gegroet, koning Gio en koning Milan. Gegroet. Hallo. Ik ben net terug van... Ja, kapitein moet je zeggen. Ik ben hier net terug van de opslag. Alles is geregeld. Mooi. Geert was ietsjes eerder weggegaan. Die moest even op tijd iets zijn voor het eten. En ik ben even lekker verder gegaan. Alles is geregeld. Ja, en heeft u trouwens al misschien een plek bedacht waar ik mijn schip gewoon aan kan leggen? Aangezien de kamer nog klein is. Jongens. Oh, ja? Oh, hallo. Is het normaal dat die boot daar opeens binnen staat? Wat de fuck? Boot. Welke boot? Ja, kom. Hij lijkt nog best wel goed op die van kapitein hier. Welke boot? Waar? Ja, hier. Dat is dat niet de kapitein van... Holy ik shit, zei het van piraat niet te vertrouwen, maar... Waar is hij? Waar is die kapitein? Jongens, nee! Oké, jongens, pak ze! Ik zei echt al piraat niet te vertrouwen, maar die meiden het helemaal niet. Dat kon ik toch ook niet weten? Eén keer gelijk. Jawel, je had nou moeten luisteren. Ja, oké. Jongens, pak ze nou. Kom op, ze Die pijnen doen echt pijn. Ja, ik kan van die vier niet echt niet schieten. Kijk uit. Ja, ik kom naar jullie toe. Ik raak ze ook wel een beetje, maar ja. Zo'n schip is moeilijk, want dan kunnen ze ook gewoon verschuilen. Zoek dekking achter deze palen. Die staan er niet voor niks. Kijk uit. Waar is die pijn net heen? Mooi. Ja, dat weet ik ook niet. Hij is daar ineens verdwenen. Hij is weggeglipt, of niet? Oh, kijk uit! Daar gaat hij! Hij gaat naar rechts! Shit! Daar! Shit! Nee, niet de volgende! Kijk uit, niet de volgende! Dat is alleen maar gevaarlijk! Niet de volgende! Laat me gaan! Shit! Hij is in het water gevallen! Shit, hij is op zijn boot! Hij is op zijn boot volgens mij! Kijk uit, blijf nog doorschieten! Zoek dekking, jongens! Kijk uit! Eet goed! Ja, ik schiet hem aan! Oh, nee. Die boot zit helemaal in de fik! Hoe hebben ze dat gedaan? Ik ben helemaal door die grot heen geramd met de boot? Ja, ze zijn er helemaal doorheen geramd! Kijk uit! Shit, gek! Oh, fuck, ik sta aan het fik. Jongens, als jullie in het fik staan, ren de troon zo in hier. Daar is water. Ja. Mag ik erop gaan of niet? Ah, weet je, jongens, laat ze maar gaan! Ze zoeken het zo maar uit. Hier, hij is op zijn boot, laat ze maar lekker gaan. Misschien nog maar een paar pijlen. Ik raakte ze. Wat? Ah, shit. Kijk uit. Is er volgens mij al eentje dood, of niet? Ja, ik weet het niet. Jongens, kom maar even de troon zo in. Stop maar. Kom maar hier. Moet ik eerst weer boven te raken, zeker? Ja, gewoon dekking. Waar zijn jullie dan nu? Ja, ik zit in de bomen ergens beneden bijna. Ja, oké. Kom jij maar hierheen? Ja, ik kom al. Oké. Auw. Jongens. Oké, Milan, wat de fuck gaan we doen? Want nu hebben we ook nog hun tegen ons. En die inboorlingen! Ja! Ik had je al voorspeld. Oké, het is wel weer mijn fout. Ja. Maar doe dat niet zo rustig over, man, alsjeblieft. Kom op. Nee, het is jouw verantwoordelijkheid. Waarom ben ik nou zo dom? Ik heb het je gezegd. Jij neemt de verantwoordelijkheid op je. Oh mijn god. Waarom? Gio, ja, oké. Okay, ik heb de verantwoordelijkheid. Ja. Komt wel goed. We kunnen dat wel aan. Oh. Ja, wat dacht je van die inboorlingen? Dat die inboorlingen kunnen echt niks stelen. Zijn gewoon dood, ja, what the fuck? Ja, die komen nu toch ook nog? Jongen, daar rusten we helemaal doorheen. Zij kunnen ons echt niet staan. Wij waren vorige keer met fucking weinig, toch Milo? En toch komen we ze nog. Dat is echt een eitje, daar hoef je echt geen zorgen over te maken. Ja, maar dit zijn wel iets andere mensen dan inboorlingen. Ja, deze zijn we gaan daar nog peilen. Dat merk je wel. Ja, ik weet het. Ah, oké, jongens, ik ga naar bed. Laat ze maar lekker daar, weet je wat? Zorg er maar voor dat gewoon onze mannen eens een keer dat pakken. Wij pakken ze de hele tijd met dit groepje, maar er moet ook gewoon eens de rest moeten ze wat tegen doen. Ja. Uh-huh. En Milan doet daarnaast eens een keer zo rustig onder. Nou, ik ben rustig, want jij gaat fixen. Heb je gezegd? Ja. Milan, doe even. Jongens, stop met schieten. Kijk uit. Stop met schieten. Jullie zijn alleen maar gevaarlijk bezig. Gio, ga door naar je kamer. Ik kom ja, oké. Okay, snel. Snel. Ze gaan vanzelf al weg. Ze zijn niet voor niks teruggevlucht naar die boot. Ja. Snel. Hier. Ik ga deze kamer. Jongens, ik wil hier dekking. Aziz, jij komt hier staan. En Alex, jij zorgt hier maar ergens voor. Hier kan je waarschijnlijk ook ergens slapen. Ik ga slapen. Ja. Jongens, ja, okay. Tot morgen! Tot morgen. Tot morgen. Rotdag.